Het Waadgebied. Miljoenen vogels verbleven hier, brieden hier, eten hier. Liek als de stroonliep, de eider of de Lietse boente wilster. Vooral deze vogelsoorten hebben het de laatste jaren zwier. Bedreigingen voor die soorten zijn economische activiteiten, zoals bijvoorbeeld visserij, gaswinning, zoutwinning. Maar ook het feit dat er steeds meer recreatie komt, ook meer buiten de seizoenen, waar vogels juist meer van het Waddengebied gebruik maken. En vogels hebben naast veel voedsel in het Waddengebied ook rust nodig om te kunnen broeden en om te rusten. Tijd voor actie. De Vogelbescherming had het initiatief genomen voor het project Rest van Vogels, Romte van Mensen. Ze zullen briedplakken online worden en ik maaien toeristen onder begeleiding verskate zandplaten op. Op dat kind toeristen ten volle meer te weten komen over de vogels in de Waadzee. Bij een speciale app op het telefoon die het helpt om vogels te herkennen, met vogelposters en met filmpjes. Nou, mensen die vogels leren herkennen en vogels leren waarderen, die krijgen veel meer oog voor de rijkdom van het Waddengebied. En dat creëert zeg maar draagvlak. Als je van die vogels gaat genieten en gaat ontdekken hoeveel het er wel niet zijn, dat zijn er miljoenen, dan krijgen mensen ook zoiets van, hey, dit moet beschermd worden, dit is belangrijk. Waar we voor willen zorgen is dat die plekken die cruciaal zijn voor vogels in hun overleving, dus tijdens het broeden, maar ook tijdens het overwinteren, dat die wel gewaarborgd zijn, dat daar voldoende rust is. Maar aan de andere kant zijn er nog genoeg plekken in de Waddenzee waar je van heel dichtbij vogels kunt zien zonder dat je ze verstoort tijdens het eten of het broeden of het slapen. En die plekken willen we meer bekendheid geven.